Yetsi Bergame! Oeh! Yetsi Batsi Kamleu, Sinu Tanikami, Bugavasavia, la Kia Doveradea. Yetsi Batsi Kamleu, Sinu Tanikami, Bugavasavia, la Kia Doveradea. Kleine Veder, wat doe je? Vader, doe het niet. Door deze vieze man te offeren, laat ik zien dat ik er niet aan mijn rijk hield. Ga aan de kant dat ik mijn werk af kan maken! Nee, ik smeek u, doe het niet. Volg mij. Dank u, vader. Kleine Veder, er is nog nooit iemand geweest die een ritueel verstoord heeft. Wat heeft jouw innerlijke ik jou gezegd toen je dit deed? Vader, maar als u deze vieze man vermoordt, zullen de andere vieze mannen ons land nooit verlaten. Ze zullen ons komen zoeken. En als ze erachter komen dat u hebt vermoord, dan zullen ze ons aanvallen om vragen te stellen. Ze hebben verschrikkelijke wapens waarmee ze ons kunnen verwonden. Het medicijn van een priester zullen ons nooit kunnen genezen. Hoe durf jij de genezingskracht van een priester in twijfel te trekken? Vader, u kunt deze vieze mannen beter leren kennen. En als ik erachter ben, ze leven en wat voor wapens ze gebruiken, kunt u zorgen dat ze niet af. En dan kunt u ze verjagen. Die krachtige mond spreekt misschien de waarheid. Je zult eens een groot koningin zijn. Ik wil dat jij die vieze man opneemt in ons volk. Laat hem denken dat we goedgezind zijn en zorg dat je genoeg over hem en zijn volk te weten komt. Over 2 volle maanden wil ik dat de vieze mannen vertrokken zijn. En Pocahontas, jij bent verantwoordelijk. Onthoud het goed. En stel me niet teleur. Dank u, vader. U zult er geen spijt van krijgen.